Ik wist het, hè. Dat is toch niet meer te doen, wat een onverantwoord gedrag. Rita, heb je weer gesopen? Ja, moe, maar er is iets veel erger. Simonneke wil gaan skiën in Noord-Italië en dat is onverantwoord. Dat zit daar vol corona. Ik ben Simonneke niet. Ligt niet. En wat zal het volgende zijn, hè? Een citytripje naar New York? Als ik daar goestingen heb, wel ja. Niemand praat hier over een citytrip. Een citytrip niet, hè? Maar wel skiën tussen de virussen. Och, mens, doe normaal, hè. Je pech. Ik heb mijn vliegticket al geannuleerd. Denk jij nu echt dat je mij gaat tegenhouden? Ik ga mijn lam zuipen in een après-ski. En jij gaat die annulatie ongedaan maken. Heb je dat goed gehoord? Wij proberen hiernaast een scène op te nemen, hè? Oh, daar zit Frank. Laat ze maar doen, hè. Heel de familie is een beetje besmet. Kom. We zijn hier weg. Social distancing. Allee, doe er licht vodka klaar. Q Music.